orde van verdiensten met het provinciehoofdvrouw. Veranderd is natuurlijk richtig klein steentje gegeven met het prachtige boerderop en met de BCN. Erg mooi. Kijk, alsjeblieft. Orde van verdienst. Daarbij hier natuurlijk ook een oorkonde. Oorkonde orde van verdiensten, uitgereikt aan Rouwenijzen, waarbij u de bondsonderscheiding, die hebben we ook gekregen, oederkindelijkheid en waardering voor de inzet voor de Limburgse vasteland. Uitgereikt 2011-65, getekend voorzitter en secretaris. Nee, 04. Maar niet jekt. Getekend voorzitter en secretaris. Nou, hartstikke mooi. Kijk, Dankjewel. ik ben ervan overtuigd dat dat in uw home, in jouw plaats zou. Dit komt in het oefenhok te hangen en ik geef dit een tram en ik geef Martijn is degene die echt, dat is een krijg een beetje. Ja. Als hij ziet blinken dan wil hij dat hebben. Dus niet, maar nou, ik denk dat ik iedere namens iedereen spreek. Van Rowan Heersen dat we er erg trots op zien om dit voor jullie te krijgen. We hebben inderdaad als wortels in de carnaval ooit gehad met het liedje is niks. Dat heeft zich verder ontwikkeld tot wat het nou geworden is. Dus, en we zien wel de types ook die met de veul in de Limburgse mooie stonden. Dus dit hulp een brief een plekje in ons oefenhok. En bedankt voor de mooie toespraak. Ik vind het erg erkentelijk. Dankjewel. Ja. Mogen we u nog eens van harte feliciteren. Ja, dank je. En hopen dat we nog jarenlang plezier hebben. Nou, dat we dat weer wel. Ja,